Een heel fijne avond, dit is de Woensdagshow. Zo dadelijk meer over Tatiana Silva, maar nu eerst Frank Dubocage. Want de weerman van VTM kreeg een telefonisch zeer verleidelijk aanbod. Een reclamebureau had hem gecontacteerd met de vraag of hij een zonovergoten zomer zou voorspellen. Want dan worden er meer cabrio's verkocht en zo zou Frank in ruil ook een nieuwe wagen krijgen. Dat is de echte BV-korting, ik wist niet dat die bestond. Ik heb ze nog niet tegengekomen. Nee, dat eigenlijk. Komt Bram, omdat jij nog niet zo lang BV bent. Nee, dat komt misschien ook nog wel eens. Maar wat was zijn reactie? Hij heeft geweigerd. Serieus? Ja, ja. En, maar goed ook, want het was allemaal opgezet spel. Zijn reactie is wel opgenomen, want die wordt gebruikt voor een reclamespotje. Mm-hmm. En zo kunnen wij ook meeluisteren naar zijn reactie. Met Frank. Hallo, spreek ik met Frank Dubocage, de weerman op VTM? Ja. Met Alexander van Fiat hier. Zeg Frank, een vraagje. Ja. We organiseren begin april de Fiat Cabrio Days met topcondities op al onze modelletjes en zo. Wel, we hebben wat research gedaan en blijkt dat mensen sneller een cabrio kopen als het hier wat beter weer zou zijn. Natuurlijk, ja. Ja, dus wij vroegen ons af of we zo niks konden regelen met u voor het weerbericht. Oh, allee, dat meen je nou toch niet? Ik bedoel, dat kunnen we toch niet maken? Ja, pas op, je moet dat zeker niet voor niks doen, hè, Frank? Er staat voor mij geen prijs op ten opzichte van mijn geloofwaardigheid. Prijs, prijs, Frank, dat kan ook een vakantiehuis in Italië zijn, hè, als je dat liever hebt. Eigenlijk niet, nee. Kijk, je moet gewoon twee weken zondag hier in april. Nee, dat doe ik niet. Ja, of gewoon een drupje minder regen. Ik ga daar niet aan meedoen, echt waar, ik meen het. Frank, slaap er anders een keer over. Ja, ik zal er eens over slapen, maar ik denk niet dat ik van mening ga veranderen. Beste nee, dag. Zeg, maar voor alle duidelijkheid, Frank die wist van niets. Helemaal die wist van niks, niets. Helemaal van niets. En die heeft geen seconde getwijfeld om misschien toch op het aanbod in te gaan. Wij zouden dat wel doen. Stommering, ik zal van België een subtropisch paradijs maken. Elke maand een nieuwe wagen. Nee. Frank dat is een echt professional en die laat zich niet zomaar omkopen. Ik kreeg plots telefoon van Fiat en die stelde mij de vraag van kijk, kan jij niet in de toekomst al zeggen van dat het zonniger gaat zijn, dat het zomers gaat worden. En dat is natuurlijk goed voor een Fiat Cabrio, want dan wordt die natuurlijk meer verkocht. Je moet dat zeker niet voor niks doen, hè Frank? Er staat voor mij geen prijs op ten opzichte van mijn geloofwaardigheid. Toen begonnen ze natuurlijk met allerlei geschenken. Eerst de Fiat Cabrio. Frank, dat kan ook een vakantiehuis in Italië zijn, hè, als je dat liever hebt. Niet kijk, een Fiat Cabrio, dat is een auto. Je ziet van, oké, heb je dat echt nodig? Maar dat begint zo'n vakantiehuis. Begint dat echt wel aanlokkelijk te worden. Ik ga daar niet aan meedoen, echt waar, ik meen het. Je moet toch altijd aan je job denken. En we zijn weermannen, we proberen dat allemaal professioneel op te vatten. Het is geen spelletje, hè, dat duidelijk zijn. Voilà, dat is nu mijn auto. Dat is natuurlijk iets groter, dat is praktischer. Wat ook belangrijk is, is heel ruim. Ik zit met twee dochters. Ik heb twee autostoelen nodig waar die dochters in zitten. Ze zijn nog maar 2 jaar en een beetje. Ik heb ook een panoramisch dak in mijn wagen, dus ik kan ook genieten van de zon net als in een cabrio. Oké, er zit wel een dak op, maar eigenlijk komt het ongeveer op hetzelfde neer. Daar hadden ze mij nu plezier kunnen mee doen, om eerlijk te zijn. Een goede degelijke fiets. Ik rijd heel veel op de koersfiets, dus daar kan ik echt van genieten. En ik was zelfs van plan om binnenkort een nieuwe fiets te kopen. Dus als dat gezegd, misschien wel ja gezegd. Kijk, ze hebben mij ook een vakantieverblijf aangeboden. Maar kijk eens, een keer perfect in de tuin, genieten van de zon. Dus ook hier kan het heerlijk zijn. Nu moet ik wel zeggen, het gaat ietsje minder worden. We gaan af en toe wat regen hebben. Maar vrijdag in de loop van de dag wordt het alweer zonnig. Gaan we 18 graden halen. En dan zaterdag wordt een zomerse dag met zelfs temperaturen van 22 tot 24 graden. Dus ik ga ervan genieten. Gezondheid. Ja, en zo weten wij ook weer welk weer het wordt de komende dagen. Handig. Ik vraag me wel, zijn kinderen vragen wat ze moeten aandoen, dat hij dan ook begint. Ja, vanavond wordt het dit weer met kans op buien. Hey, maar het heeft trouwens niet veel gescheeld of Frank was helemaal geen weerman geworden. Ja? Ja, want hij is eigenlijk te groot. Te groot? Ja, maar vroeger stonden de weermannen voor een pancarte. En dus, Frank was te groot om in het beeld te passen. Ja, echt wat waar. Wat hebben ze dan gedaan? Gewoon een put gegraven? Ja, nu is dat met flatscreens en nu past hij wel in het beeld. Ah, maar okay. Dat van die put, dat is ook wel een goede idee.